Goedemiddag kijkers, welkom bij Auto Ciro. U heeft een Citroën C4 Grand Picasso gevonden. Dit betreft een origineel Nederlands geleverde auto. Citroën dealer uit Ridderkerk heeft hem geleverd en altijd perfect onderhouden. Het betreft gewoon een ex-lease auto. Dus volledige servicehistorie is bekend. Hij heeft een schadevrij verleden. Wij mogen de auto checken bij binnenkomst. Is er iets niet goed wat niet gemeld is tijdens de verkoop, kunnen we dat verhalen op de leasemaatschappij. We zijn dus gewaarborgd van een perfecte auto. En nu dus ook. Leuke van de Picasso. Hij is licht en doordat hij licht is, is hij ook zuinig. Het is een 1.2 driecilinder motor met een turbo, goed voor 130 pk. Je hoort nog wel eens wat verhalen over de distributie. Laat je daar niet door afschrikken. Het is gewoon belangrijk dat je de juiste type olie in de auto doet. Nou ja, daar kun je wel van uitgaan dat een Citroën dealer dat weet. Hij mag 1300 kilo trekken, dus voor een niet al te zware caravan is die ook geschikt. Ik heb wat rijtesten gelezen dat hij dat ook gewoon goed doet. Verbruik. Hij schreef op 21, daar zou ik niet van uitgaan. Maar goed, dat hij zuinig is, dat is zeker. De Picasso is het lichtste in zijn klasse, dus dat hebben ze echt goed gedaan bij Citroën. Leuke daarvan is dat je voor zo'n auto iets meer dan 50 euro per maand aan wegenbelasting betaalt. En dan heb je zo'n grote MPV. Dus dat is echt knap. Het nieuwe model is ook mooi geworden. Er zit een mooie frisse kleur op, een beetje blauw-grijs. Mooie aluminium accenten. Je hebt het originele privacyglas. Nou, de lichtmetalen vel vind ik zelf prachtig. Mooi de zwarte binnenkant. Maakt het chic, sportief. En het scheelt natuurlijk een beetje met poetsen. Hij staat op Quadtrax Vredestein. Dat is een all-season band. Mag je het hele jaar op sturen. Zijn ook goedgekeurd voor Duitsland. Dus ja, het scheelt je gewoon 2 sets. Dat is ook ideaal. Hij heeft een dode hoeksensor in de buitenspiegel. De buitenspiegels zijn elektrisch inklapbaar. Je hebt 4 elektrische ramen. Dan de zit. Echt een hele fijne stoel. Stuurwiel is ook stevig en mooi met leder bekleed. Je kunt de cruise control erop bedienen, je kunt de radio erop bedienen, de telefoon. Hij heeft een regensensor, lichtsensor. Het dashboard is mooi opgeruimd, omdat je zo'n beetje alle functies kunt bedienen met het touchscreen. Dit is je sleutel, dat noemen ze de badge bij Citroën. Mooi de digitale cockpit, of dashboard moet ik zeggen. Geeft hij ook alles op weer. Die kun je ook nog verschillend instellen. Er zit navigatie op. Telefoonvoorbereiding middels Bluetooth. Dan, zoals we het graag zien, de stempeltjes van de dealer. En hij draait nu. Echt een hele stille motor. Automatisch inparkeren zit er ook nog op. Dus als je nu wat compactere auto hebt, is dat wel prettig. Dan het leuke van de Picasso. Je hebt 3 gelijke stoelen. Alle 3 voorzien voor kinder Isofix, dus er zouden in theorie 3 kinderzitjes in kunnen. Je hebt geen drempel in de midden, dus de middelste passagier, nou ja, heeft ook gewoon fatsoenlijke ruimte. Daar is toch wel eens ruzie over wie er in het midden moet zitten. Goed, dat zit je, alle 3 zit je daar prima in. Hier zitten nog de klaptafeltjes verstopt. Je hebt zelfs nog een extra bedieningspaneel voor de ventilatie achterin. De voorruit, dat had ik nog niet laten zien, die is ook mooi. Het is namelijk helemaal doorgetrokken. Kijk, als het... En daardoor heb je gewoon, creëer je heel veel ruimte in die auto. Dan heb je ook een mooi overzicht. Dan zeg je, joh, ik heb last van de zon. Schuif je hem zo even iets vooruit. Dan. Mooi, het is zwarte logo's in afwerking. Achteruitrijcamera. 7 personen. Je kunt de 3 stoelen ook nog weer afzonderlijk verstellen. Dus heb je de 3e zitrij in gebruik, doe je de 2e zitrij iets naar voren. Zoals je ziet heb je de stoelen niet in gebruik. Klap ze met 1 handeling direct in de bodem. En wanneer je dat dus hebt, heb je een mooie vlakke laadruimte. Dus dat werkt perfect. Andere zijkant. De auto is echt in een nieuw staat. Geen beschadiging, gras of deuken. Is echt heel goed opgepast. Dus uiteraard een tellenrapport. Ex-lease auto, altijd dealer onderhouden. Auto is in topconditie. Hij is heel compleet uitgevoerd. Krachtig, zuinig, stil. Ja, wat dat betreft de ideale MPV. Ben je enthousiast? Wil je het komen proberen? Dan ben je van harte welkom. Wil je wat inruilen? Wellicht maak je nu wat minder kilometers door corona. Heb je nu een diesel? Die ruilen wij ook nog steeds graag in. Wil je liever eerst een voorstel? Wil je dat wij de auto vooraf rijklaar maken? Wil je dat wij hem thuis bezorgen?
Alles is mogelijk. Informeer gewoon even naar de mogelijkheden. Dat kan via telefoon, WhatsApp, e-mail, wat je maar prettig vindt. Ik hoop snel van je te horen. Bedankt voor het kijken. Hoi!